Mijn naam is Ron van der Staaij. Ik leef voor het water en de wind omdat ik een kitesurfer ben. De ultieme vrijheid voor mij is dat ik 's ochtends vroeg wakker word, uit het raam kijk en zie dat het waait. En weet dat ik hier in Friesland altijd kan gaan surfen. Ik kan gaan surfen tussen de golven op de Waddeneilanden of op het vlakke water van het IJsselmeer. Door het vlakke en ondiepe water is het IJsselmeer perfect voor beginners of freestylers zoals ik. De beste spots aan het IJsselmeer zijn Kommerderzand, het Minsterklif en Workum. Op Workum kun je varen met zuid-, west- en noordenwind. Het Minsterklif is perfect voor zuidoost, zuid- en westenwind. Wanneer de wind oost is, dan ga je naar Kommerderzand. Wil je mij door de lucht zien vliegen? Kom dan naar Workum, want dat is mijn homespot.